Okay, I'm on another video, and I said on the next video you would get ready with me. So do we get ready with me today? Do with me for the day. I already picked my outfit. Weet je, breektijd nu. Yeah, that's so cute. Oh, and today's gonna be very fun. Ik zal niet wel niemand met z'n vader thuis niet doen. Ja, maar ja. Ik kan moet je aan het ik heb ja maar ik heb er nee niet nog. Dat. Het maar nog niet gekocht dus het kan niet het is daar maar zeker dus. Ze kan het zeker niet doen. Look, guys, I'm gonna film. Die afzak gister aan. Nee. Hoe kun je aan? Okay, I'll get back to you guys when I'm. Okay, I'm done putting taking off pictures. It's so hard to let go, but I just want my other video. Let me put on the dress with the tights and my high heels. No, bro, no. Blauwe was aan mijn eerste beat. Okay. Alles hij is klaar als ons nou 195. Die wat nou die stoelen is net die stoelen goed wat buiten. En ik weet hoeveel hij stoelen Okay. Ja, mooi fik. Die kunnen zo goed als op TikTok gaan. Alles tijd te zijn. I'm gonna get back to you guys when I have to get all done in another video.